بسم الله الرحمن الرحيم والحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Beste nobele broeders, beste nobele zusters, beste vaders, beste moeders, beste ouders, beste bestuursleden van school. Moge Allah subhanahu wa ta'ala het voor ons makkelijk maken dat wij ons zelf verbeteren en hetgeen wat om ons heen is ook verbeteren. En hetgeen waar we verantwoordelijk voor zijn ook verbeteren. Wederom een uitzending die gaat over ernstige, maar dan ook zeer ernstige misstanden die gebeuren op islamitische, of laten we zeggen, moslim basisscholen. Ondanks deze ernstige zaken of misstanden die gebeuren in islamitische basisscholen, let goed op, ik ben heel secuur in mijn woorden, de moslim basisscholen zijn minder slecht, ik zeg niet goed, ik zeg minder slecht, dan openbare scholen of andere scholen. En daarom is het ook verplicht voor elke moslim om deze scholen ook te zich daarvoor aan te melden ten aanzien van zijn kinderen. Minder slecht, niet goed. We willen dat het juist deze uitzendingen, daarmee willen we dat er een bewustzijn gecreëerd wordt, zodat het beter wordt, zodat het richting het goede gaat. En jullie zullen ook ongetwijfeld de vorige uitzendingen meegemaakt hebben. Wat ging over vreedzame school, wat helemaal niet vreedzaam is. Wat jou eigenlijk door de strot geduwd wordt met intimidatie en onderdrukking. En wat we ook de afgelopen uitzending hebben meegegeven. Bijvoorbeeld zoals een aantal innovaties en bida die gebeuren in moslimscholen. En ook het feit dat onze kinderen blootgesteld worden aan psychopaten, die onze kinderen nog erger maken en of ziek maken, terwijl ze helemaal niet ziek zijn. En we hebben daar ook de alternatieven voor gegeven. Dus kijk alsjeblieft ook de vorige uitzendingen, nummer 2 en nummer 1, goed, zodat je ook weet en beseft wat er precies eigenlijk aan de hand is met dit soort zaken. Vandaag wil ik ook ingaan op bepaalde zaken die heel belangrijk zijn. Die heel belangrijk zijn. En voordat ik die ga bespreken met jullie, wil ik enkele fundamenten opstellen die Allah subhanahu wa ta'ala ons duidelijk heeft gemaakt in al-Quran al-Karim. In al-Quran al-Karim heeft Allah subhanahu wa ta'ala ons duidelijk gemaakt hoe wij omgaan met verschillende berichtgevingen en wat mensen om ons heen van ons willen of wellicht zouden willen. Allah subhanahu wa ta'ala heeft ons op dit moment de mogelijkheid gegeven om niet alleen tussen gelovigen, maar ook tussen ongelovigen te wonen. Maar Allah subhanahu wa ta'ala heeft ons ook wetgevingen meegegeven om ook onszelf en onze kinderen op te voeden met deze wetgevingen, zodat we ook grenzen hebben en ook weten wat onze rechten zijn en wat onze plichten zijn. Allah subhanahu wa ta'ala die stuurt ons en vermaant ons.
Allah subhanahu wa ta'ala zegt over de lieden van de schrift. Oftewel vele lieden van de schrift. En de lieden van de schrift die zijn dichter bij de islam dan de atheïsten, de boeddhisten, de hindoeïsten, de humanisten, de van alles nog wat voor isten, de niksisten, dus die helemaal zogenaamd volgens hen nergens in geloven. Oftewel, die hun begeerte aanbidden. Hoe zit het nou met die lieden van de schrift die eigenlijk dichter bij ons zijn? Wat zegt Allah subhanahu wa ta'ala daarover? Wat eigenlijk ook nog eens nog erger is dan, oftewel het nog erger gesteld is met degenen die niet lieden van de schrift zijn. Wie zijn lieden van de schrift? Dat zijn Joden en Christenen. Kijk wat Allah subhanahu wa ta'ala zegt in Surat al-Baqarah, ayah 109. Allah subhanahu wa ta'ala zegt: وَدَّ كَثِيرٌ مِّنْ أَهْلِ الْكِتَابِ لَوْ يَرُدُّونَكُمْ مِّنْ بَعْدِ إِيمَانِكُمْ كُفَّارًا حَسَدًا مِّنْ عِنْدِ أَنفُسِهِمْ مِّنْ بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُمُ الْحَقِّ فَاعْفُوا وَاصْفَحُوا حَتَّى يَأْتِيَ اللَّهُ بِأَمْرِهِ إِنَّ اللَّهَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٍ. En dan zegt Allah subhanahu wa ta'ala: وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ وَمَا تُقَدِّمُوا لِأَنفُسِكُم مِّنْ خَيْرٍ تَجِدُوهُ عِندَ اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِيرٌ. Kijk wat Allah subhanahu wa ta'ala zegt over de lieden van de schrift. En wat hij daarna ons beveelt. Hij zegt in vertaling subhanahu wa ta'ala: vele onder de lieden van de schrift hebben het lief, willen heel graag jullie doen afkeren na dat jullie gelovig zijn geworden. Jullie doen afkeren als ongelovigen. Als ongelovigen. Uit afgunst. Uit afgunst van henzelf. Nadat hen de waarheid duidelijk is geworden. Wie spreekt er hier? Niet ik. Allah spreekt nu met jou en met mij. Nadat hen de waarheid duidelijk is geworden. Wat moeten wij dan doen, o Allah? Allah subhanahu wa ta'ala zegt: fa'fu, oftewel, laat gaan en vergeef. Totdat Allah met zijn bevel komt. Allah is overal toe in staat. Tayyib. Wat moeten wij dan doen, o Allah subhanahu wa ta'ala? Wa aqimu salah. En verricht jullie gebeden op de juiste wijze. En geeft de zakah uit. En al hetgeen wat jullie voor jullie zelf geven aan goedheid, dat zullen jullie bij Allah terugvinden. Dat is één ayah waarbij eigenlijk Allah subhanahu wa ta'ala duidelijk maakt: kijk uit, kijk uit, kijk uit. Hier gaat het om de lieden van de schrift. Dus hoe gaat het dan om? Om de atheïsten, om de van alles nog wat isten. Die van alles nog wat aan religie hebben. Die zijn nog erger. Die lieden van de schrift, die willen dat wij ongelovig worden. Uit afgunst voor ons nadat hen de zaak, oftewel de waarheid, duidelijk is geworden. En Allah subhanahu wa ta'ala stuurt ons ook in een andere ayah. Die ook in Surat al-Baqarah staat. Surat al-Baqarah 120. Allah subhanahu wa ta'ala zegt: وَلَن تَرْضَى عَنْكَ الْيَهُودُ وَلَا النَّصَارَى حَتَّى تَتَّبِعَ مِلَّتَهُمْ
قُلْ إِنَّ هُدَى اللَّهِ هُوَ الْهُدَى وَلَئِنِ اتَّبَعْتَ أَهْوَاءَهُمْ بَعْدَ الَّذِي جَاءَكَ مِنَ الْعِلْمِ مَا لَكَ مِنَ اللَّهِ مِنْ وَلِيٍّ مَا لَكَ مِنَ اللَّهِ مِنْ وَلِيٍّ وَلَا نَصِيرٍ. Allah subhanahu wa ta'ala zegt ons hoe het zit in de harten van de lieden van de schrift, van de Joden en de christenen ten aanzien van hun gedrag naar ons toe. Allah waarschuwt ons. Waarom waarschuwt Allah subhanahu wa ta'ala ons? Omdat Allah weet dat wij in die verleiding zullen vallen. Aan de ene kant zegt Allah subhanahu wa ta'ala in die vorige ayah, zegt Allah subhanahu wa ta'ala wat? Zij willen heel graag dat jullie ongelovig worden. En wie vertelt dat? Dat is de alwetende, de alwijze. Dat is niet iemand op straat. Dat is degene die weet wat hun plannen zijn. En in deze ayah vertelt Allah subhanahu wa ta'ala ook wat. En nog de Joden, nog de christenen zullen tevreden over jullie worden. Totdat jullie hun godsdienst, oftewel hun religie, volgen. Wat betekent dat? Dat betekent hier, de geleerden zeggen, dit heeft twee betekenissen. De eerste betekenis is, dus zij zullen jullie niet met rust laten, totdat jullie uit de islam keren en hen volgen. En degene die volgt, is die dan lager dan degene die gevolgd is, of is degene die gevolgd is lager? Nee, degene die volgt is lager. Want hij wil de hele tijd, ze moeten mij accepteren. Ik wil dat ze mij accepteren. Ik wil dat ze mij ook goed vinden. Ik wil dat ze mij tevreden met mij zijn. Wanneer we dat doen, dan gaan ze ons niet accepteren. Wanneer we dat doen, dan zullen ze niet tevreden met ons zijn. Zo lopen heel veel moslims. En Allah subhanahu wa ta'ala zegt tegen deze moslims, hier dit. وَلَنْ تَرْضَ عَنْكَ الْيَهُودُ وَلَنْ نَصَارَى. De christenen, nog de joden, zullen wat tevreden over jou worden. Dus ga niet achter hun tevredenheid aan, want je zult jezelf alleen verlagen. Je zult jezelf alleen verlagen, ga achter alleen de tevredenheid van Allah. En wat zegt Allah subhanahu wa ta'ala daarna? Zeg, o Mohammed, de enige leiding, voorzeker de enige leiding, is de leiding van slechts Allah. En als je hun begeertes volgt, nadat jou aan kennis, dus de kennis is gekomen, dan zul je van Allah geen helper zien. Oftewel, dan zal Allah jou niet helpen, nog jou redden. Dus wat ben je verloren eigenlijk? Je bent je leven verloren. Je bent jouw hart verloren. Je bent Allah verloren. En zij zullen ook niet tevreden maken. Zij zullen, jou ook niet tevreden over jou zijn. Want dat is de tweede betekenis. Dat ondanks het feit dat je hen gevolgd hebt, dat zij toch niet tevreden met je zullen zijn. Want je zult een vreemdeling blijven. Je zult een vreemdeling blijven. Waarom hebben we het hierover? Kom op, wat heeft dat met islamitische basisscholen te maken? Moslimbasisscholen, wat heeft dat daarmee te maken? Het probleem is dat veel bestuursleden meer angst hebben van de inspectie, van spionnen inside de school, van alles en nog wat, dan dat ze angst hebben van Allah subhanahu wa ta'ala. Wallah. Meer angst hebben van deze mensen, terwijl Allah deze mensen in zijn hand heeft. Terwijl ook Allah subhanahu wa ta'ala ons wetten en mogelijkheden heeft gegeven in Nederland, waarbij wij geen enkele angst hoeven te hebben van deze mensen. Waarbij wij geen enkele angst hoeven te hebben van deze mensen.
Het probleem is dat deze angst dusdanig eigenlijk erin gepropt en vanaf kleins af aan deze bestuursleden ook dit in hun mond met de paplepel is ingegoten, dat ze dat hebben en dat ze zeggen de wijsheid is dat we angst hebben. Nee, de wijsheid is dat je angst hebt van Allah. Van Allah en niet van de inspectie. Wallahi, als jij je volledig aan de wetgeving zal kunnen houden, en dat kun je, waarbij je jouw identiteit waarborgt op school, wallahi, geen enkele inspectie kan of zal ook iets tegen jou kunnen doen, omdat Allah degene is die jou beschermt. En dat is wat Allah subhanahu wa ta'ala ook aan het einde van de ayah zegt. Allah is jouw beschermer, jouw helper, jouw redder, niet deze mensen. Daarom zegt Allah subhanahu wa ta'ala aan het begin van de ayah, en zij zullen sowieso niet tevreden over jou zijn. Wat je ook doet, zij zullen niet tevreden over jou zijn. Een andere ayah die ook eigenlijk nog meer inzoomt op het onderwerp waar we eigenlijk op doelen. En wat ook op scholen heel veel gebeurt. Allah subhanahu wa ta'ala zegt in surat al-Hujurat, ayah 6. Let goed op, Allah subhanahu wa ta'ala spreekt nu ons als gelovigen aan. Ya ayyuhal ladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qawman bijahalah fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Allah subhanahu wa ta'ala zegt, o jullie die geloven, indien er een libertijn tot jullie komt met een bericht, vergewis dan, opdat jullie niet volkeren uit onrecht zullen treffen met slechtheden, bijahala, met slechtheden, met onwetendheden, waarop jullie spijt zullen hebben over wat jullie hebben gedaan. Allah subhanahu wa ta'ala geeft ons hier een basis. En dat is namelijk dat een libertijn nooit geloofd mag worden. Maar dat zijn zaak vergewist moet worden. Dat is een libertijn. Maar hoe zit het met iemand die Allah subhanahu wa ta'ala bewust opstandig jegens hem is? Een ongelovige. Die bewust de mensen eigenlijk tot het slechte wil leiden. Dat is nog erger. Tayyip. In heel veel basisscholen, bijna alle islamitische basisscholen, wordt er iets gedraaid wat heet schooljournaal. Schooljournaal. Schooljournaal, dat is een... Als iemand onder jullie dat met verstand daarnaar luistert en kijkt, dan is dat één van de meest slechte zaken die jouw kind ooit in zijn leven kan meemaken. Dat is schooljournaal. Het minimale wat hij daar ziet is muziek, awarat en de promotie voor elke vorm van slechtheid. Elke vorm van slechtheid. Van muziek, fragmenten van rappers, van zogenaamde moslims die ook vele slechte zaken normaal gaan vinden, omdat ze namelijk niet bestreden willen worden wegens hun muziek voor hun muziek, zodat ze ook blijven geld krijgen. Mensen die echt elke vorm van slechtheid promoten. Social media wordt op de meest slechte wijze gepromoot op zo'n journaal. Wat nog erger is, de commentaar die ook meegegeven wordt aan het kind bij het nieuws wat vaak nepnieuws is. Gewoon nepnieuws is.
Er worden wel beelden getoond, er worden dingen gezegd. Maar meeste nieuws is nepnieuws. En als het geen nepnieuws is, is het becommentarieerd door een commentator die nog erger is dan Iblis, dan Shaitan. Waarbij hij echt het verstand van de kinderen aan het brainwashen is. Dit is in het beknopt jeugdjournaal. Dit is in het beknopt jeugdjournaal. Is deze smerigheid en onreinheid hetgeen waar jij jouw kind aan wil blootstellen? Beste bestuursleden, is dit hetgeen waar we onze kinderen aan willen blootstellen? Wil ik zo bij Allah subhanahu wa ta'ala komen en deze verantwoordelijkheid die ik op dat moment niet op de juiste wijze aan het verrichten ben, wil ik zo Allah subhanahu wa ta'ala ontmoeten? Wees heel eerlijk met jezelf. Houdt Allah subhanahu wa ta'ala van dat? Dat wij dit aan de kinderen, aan onze kinderen, die heel belangrijk zijn voor ons, en waarover wij verantwoordelijk gesteld worden, dat we onze kinderen aan dit soort zaken blootstellen? Beste broeders en zusters, ik heb 2 mediatrainingen gehad en nog een extra training gehad wat gaat over de berichten achter een nieuwsjournaal. Dat is een nieuwsjournaal. Laat staan de berichten achter jeugdjournaal. Wallahi, als je deze trainingen hebt gehad en je ziet voor je wat er eigenlijk daar speelt, wallahi, wallahi, op dat moment zal jouw maag het niet kunnen uithouden dat je echt, we zitten in Ramadan, maar dat je van alles nog wat eruit wil halen, eruit wil kotsen. Wanneer je deze gevaarlijke zaken ziet die jij meemaakt of jouw kind meemaakt op je jeugdjournaal. Slechte dingen worden mooi gemaakt. Mooie dingen, goede dingen worden slecht gemaakt. De islam wordt daar als radicaal meegegeven. Wanneer zij iets slechts willen meegeven, dan zetten ze een kind met een hoofddoekje die hetgeen zegt wat zij willen zeggen, omdat ze hem een bepaalde vraag hebben gesteld, waarmee hij alleen maar dat antwoord kan geven. En dan zal jouw kind denken van, oh ja, een moslim of een moslima zegt dit, dus het zal wel goed zijn. Dit is het minimale aan brainwash praktijken die daar gebeuren, in zo'n jeugdjournaal. Degene die met inzicht, met verstand naar zo'n jeugdjournaal kijkt, wallahi, hij zal het niet langer dan een paar minuten uithouden. Want elke seconde komt er wel een prikkel over deze zaken. Sterker nog, ze zetten ook soms moslima's of mensen waarvan wij moeten denken dat ze moslima's zijn of moslims die de presentatoren zijn. Om ook de moslims mee te geven. Kijk, dit moet je zijn. En dan zien ze er half naakt uit ook nog eens. Mogen Allah subhanahu wa ta'ala ons vergeven. Kom op, beste broeders en zusters. Kom op, beste broeders en zusters. Waar hebben we het hier over? Waar hebben we het hier over? In plaats van dat wij eigenlijk het nieuws, iemand in op school het nieuws samenvat en vervolgens daar de islamitische juiste kijk erop geeft, zonder dat het jeugdjournaal erbij wordt gehaald, en dat er bijvoorbeeld een basisschool jeugdjournaal wordt gemaakt. Dat is geen moeite, dat is makkelijk. Elke week een islamitische basisschooljournaal. Dat is een alternatief wat geboden kan worden. Maar er is ook een ander alternatief. Een ander alternatief, namelijk dat je het helemaal niet ziet. Boeien of dat de kinderen jeugdjournaal zien of niet. Of een andere zaak, ook klokkenhuis. Wat zogenaamd wetenschappelijk is. Waar onze kinderen mee voor de gek gehouden worden. Het is wetenschappelijk.
En dan komt er een halfnaakte vrouw naar voren die dat allemaal presenteert met heel veel muziek. Het is aaneenlopend muziek. Waar ook soms onderwerpen worden behandeld die ook in strijd zijn met de islam. Zullen we wakker worden? Zullen wij dit ook daadwerkelijk zien zoals het is? Of zullen wij nog steeds dromen en nog steeds in een waanideeën en waandementie blijven van nee, dit is extreem. Nee, maar nu, dit gaat nergens over. Nee, maar het zijn toch kinderen, beste broeders en zusters, kinderen op zo'n leeftijd, die nemen alles op, absorberen. En die al, wanneer een leraar of een lerares voor hen staat bij het jeugdjournaal, dan zeggen ze eigenlijk al hetgeen wat daar wordt gezegd en hetgeen wat je daar ziet, dat moet je maar accepteren. Ja, maar goed, dan kunnen we iemand erbij plaatsen. Wanneer iets niet goeds wordt gezegd, dan gaan we dat doen. Meestal is het zo dat diegene niet eens weet dat er slechte zaken zijn. Dat is ten eerste. Ten tweede, als het kind dit al gezien heeft, Safi, dan is het al gedaan. Waarom ga je hem blootstellen aan onreinheid? En vervolgens wil je die onreinheid afgemmen. Of weggummen. Dat is toch geen opvoeding? Dat is toch geen opvoeding? Ja, maar hij zal het toch sowieso tegenkomen. Is de opvoeding van de profeet sallallahu alayhi wa sallam, was dat de basis van de opvoeding van de profeet sallallahu alayhi wa sallam? Je zal het sowieso tegenkomen, dus maakt niet uit dat je muziek luistert. Maakt niet uit dat je van alles nog wat ziet aan naaktheid. Maakt niet uit dat je van alles nog wat hoort aan onjuiste mindsets. Onjuiste gedachtegoed, maakt niet uit, want je zult het sowieso tegenkomen. Nee. Dat is de opvoeding van de ongelovigen. Dat is geen opvoeding van de gelovigen. De opvoeding van de gelovigen is dat ze de profeet sallallahu alayhi wa sallam volgen in hun wijze van opvoeding. Waarbij jij eigenlijk jouw kind moet weren voor het slechte. Hem het slechte niet laten zien. En wanneer hij het slechte ziet en of meemaakt, dan laat je hem zien hoe hij zichzelf daarvoor kan weren, door eerst afstand daarvan te nemen en vervolgens te weten hoe hij dat moet verwerken in zijn hoofd. Dat moet het jeugdjournaal voor de islamitische basisscholen inhouden. En als jullie willen, we hebben alhamdulillah een mediateam die daar een grote bijdrage aan kan leveren. Wanneer een aantal scholen bij elkaar komen, dan kunnen wij voor jullie met de wil van Allah subhanahu wa ta'ala een islamitische wekelijkse jeugdjournaal maken. Waarbij de kinderen op de juiste wijze kunnen nadenken. Maar is het ook hier nodig dat ze dat krijgen? Kijk, opvoedkundig gezien is het nodig. Maar is het verplicht of anders gaan we het andere jeugdjournaal doen? Nee. Je kunt gerust het kind zonder jeugdjournaal door het leven laten gaan. Het is niet voedsel als hij die niet heeft, dat hij doodgaat. Nee. Dus daarom smeek ik Allah subhanahu wa ta'ala, dat Allah subhanahu wa ta'ala elke bestuurslid ook dit jeugdjournaal direct verwijdert uit school. En Klokkenhuis direct verwijderd uit school. Wij hebben een alternatief van Klokkenhuis. Oh ja? Ja. We hebben een alternatief van Klokkenhuis. We hebben een app en een website. Het is een website dat op Android en op iPhone opgezet kan worden. Oftewel gepresenteerd kan worden. Daarin bevindt zich hetgeen wat aan zogenaamde wetenschap, wat in Klokkenhuis zich bevindt, en veel meer, waar de moslimkind veel meer aan heeft. Zonder muziek, zonder naaktheid en zonder brainwash van onjuiste mindsets. Maar met goedheid en met de juiste kijk van hoe hij daar als moslim naar hoort te kijken. Wetenschappelijke documentaires,
die ook voor kinderen zijn. En mooie, mooie zaken die gaan over geschiedenis, die gaan over van alles en nog wat. Dat heet elbunyan.tv. Dat is een nieuwe platform. Dat moet snel verspreid worden. Elbunyan.tv. Elbunyan.tv. A-L-B-U-N. Griekse ei. A-A-N.tv. Deze platform is goed voor scholen. Voor moskeeën. Voor ouders. Voor opvoeders. Daarin bevinden zich educatieve pakketten, opvoedkundige zaken, plezier, geschiedenis, documentaires. Kortom, je kunt daar meer dan 10.000 filmpjes zien die allemaal gefilterd zijn met de wil van Allah subhanahu wa ta'ala. En die ook gecategoriseerd zijn afhankelijk van wat? Van de leeftijd van het kind. Dus een alternatief bestaat al. En daarvoor moeten we Allah subhanahu wa ta'ala bedanken. En dit alternatief is ook voor scholen gemaakt, voor moskeeën gemaakt, voor gezinnen gemaakt, voor kinderen gemaakt, voor ouderen gemaakt. Dus we hebben zelfs een categorie voor 16 jaar en ouder. En wat je daar vindt, is echt bijzonder. Bijzonder. En daarom adviseer ik elk ouder om zich te abonneren in elbunyan.nl. Maar wat ook wat verschrikkelijk is, hoe moet ik het noemen? Wat gewoon nog akeliger is, is dat onze kinderen via Netflix, de meest smerige platform die ooit bestaan heeft, islamitische basisscholen, een filmmiddag geven aan de kinderen. Ach, laat de kinderen even wat ontspannen. A'udhu billah, a'udhu billah. Wat gevaarlijk is dit. Waar is het geweten van deze mensen? Zorg ervoor, beste broeders en zusters, dat jullie heel snel berouw tonen. Wallahi, nu berouw tonen. Voordat Allah subhanahu wa ta'ala jullie de laatste adem laat blazen. En dan zeg je, en je promoot Netflix. En je promoot muziek en van alles nog wat, want je wil ze een leuke filmmiddag geven. Alhamdulillah. Kom op, beste broeders en zusters. Wallahi, wallahi, wij zijn veel beter dan dat. En jullie zijn veel beter dan dat. Jullie kunnen het veel beter dan dat. De ouders mogen niet stil zijn. Absoluut niet stil zijn. Absoluut niet stil zijn. En hun scholen gaan vragen, het is Ramadan. Hoe zit het met school? Je schooljournaal, klokkenhuis, met die filmmiddag. Dit moet direct stoppen. Dit moet direct stoppen. Dan zijn er sommige bestuursleden die alsnog dwars willen liggen. Wat doen we dan? We smeken Allah dat Allah hen leidt. Maar, jij hebt het recht om jouw kind uit zo'n vak of zo'n indeling te halen. Dat recht heb je op basis van artikel 41 van onderwijswet en op basis van artikel 11 van het onderwijswet. Dat jij, wanneer iets indruist tegen jouw godsdienst, dat jij dan jouw kind eruit haalt en school verplicht een alternatieve programma geeft. Maar dat moeten we eigenlijk niet accepteren. Dit zijn toch zogenaamde islamitische scholen die de islamitische identiteit waarborgen. Waar is de islamitische identiteit als wij Netflix draaien, als wij Jeugdjournaal draaien, als wij de klokkenhuis draaien? Natuurlijk zijn er zaken die in klokkenhuis zijn, die ook wat goedheden bevatten, maar de slechtheid overroelt dus de goedheid. En dan is het niet toegestaan. Dat is de basisdefinitie van hoe Allah subhanahu wa ta'ala zaken verboden heeft. Allah subhanahu wa ta'ala zegt over het gokspel en over alcohol: قُلْ فِيهِمَا إِثْمٌ كَبِيرٌ وَمَنَافِعُ لِلنَّاسِ
Zeg o Mohammed tegen hen, daar bevindt zich in een hele grote zonde, maar er bevinden ook wat profijten voor de mensen. In wat? In gokspel en wat? En alcohol. Maar wat zegt Allah subhanahu wa ta'ala daarna? Wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. En hun zonde is groter dan hun profijt. Oh, en dat is daarmee een definitie. Elke zaak waarvan de slechtheid meer is dan de goedheid, is per direct verboden. Dus zorg er ook voor, beste broeders en zusters, dat we ook daarvoor gaan. Dat we dit niet accepteren. En de grote onzin is dat we zeggen, nou, dan gaat de inspectie iets doen. Of dan gaat, dat klopt niet. Dat klopt niet. Als jullie daarover of daaromtrent juridische kennis willen of juridische wetenschap willen, dan heeft Allah subhanahu wa ta'ala ons deze juridische kennis en wetenschap gegeven om jullie duidelijk te maken hoe jullie met de inspectie, als de inspectie naar jullie toe komt, hoe jullie met de inspectie moeten omgaan vanuit wettelijke zin. Want deze zaak, daarvoor moeten wij Allah meer vrezen dan de inspectie. En het is mogelijk binnen de wetgeving van onderwijs. Daar is niks mis mee. Je bent niet verplicht je te houden aan jeugdjournaal. Ja, maar je hebt het burgerschap. Dan je burgerschap. Wij geven ook vakburgerschap die wij zelf opstellen. Wij hebben burgerschap. Geen probleem. Wij zijn burgers. Wij zijn Nederlandse moslims. Wij weten wat burgerschap is. Dat hoeft niemand ons te laten weten. Wij weten wat burgerschap is, omdat wij al burgers zijn. Dus wij weten hoe wij onze kinderen als Nederlandse moslims willen laten integreren. En als burgers willen laten zijn. Die vak kunnen we zelf opstellen. Hebben we al zelf opgesteld, beste broers en zusters. Dus de alternatieven zijn er. De vraag is, willen wij ook de tevredenheid van Allah subhanahu wa ta'ala? En ik verwacht van iedereen het beste. En nogmaals, in uridu illa al-islaha mastata'at. Ik wens alleen maar de verbetering naar gelang mijn kunde en mogelijkheden. En Allah subhanahu wa ta'ala heeft ons veel gegund. Heeft jullie veel gegund. Dus zorg ervoor dat we dit gaan verbeteren en veranderen. En dat we de kinderen niet, oftewel niet een grote middel zijn om de kinderen te brainwashen en eigenlijk hun identiteit te deleten. Te deleten. Want het jeugdjournaal speelt in op hoe iemand moet denken, hoe iemand moet voelen en hoe iemand zich moet spreken en moet praten en moet handelen. En hoe iemand zich moet kleden. Daarom is het dus belangrijk dat wij hier alert van zijn. En dat we met het bestuur gaan spreken op een goede wijze en hen adviseren. En als zij juridische kennis missen omtrent dat of ervaring, want het is niet alleen maar juridische kennis, het is ook de wijze waarop deze juridische kennis ingezet wordt. En dat heeft ervaring nodig. En Allah subhanahu wa ta'ala heeft ons deze ervaring gegeven. Dan zeg je oké, bel dan 06-84-68-5776. 06-84-68-5776. En deze ervaring en kennis die Allah subhanahu wa ta'ala gegeven heeft, die zullen wij met 0,0 euro meegeven omwille van Allah subhanahu wa ta'ala, slechts voor de hasanaat. Slechts voor dat de mensen en onze kinderen zichzelf gaan verbeteren. Heb jij die kennis? Safi, doe het. Dan is er geen reden meer om dat niet te doen. Om dat niet te doen. Stuur deze filmpjes ook zoveel mogelijk naar bestuursleden van moslimscholen. En ook naar ouders. Want ouders moeten dit beseffen. En dit niet meer accepteren. Dit niet meer accepteren. Jij wil niet dat jij jouw kind uiteindelijk met jouw eigen hand in het hellevuur zet. Jij wil dat jouw kind uiteindelijk in het paradijs terechtkomt.
Dus we hebben het vandaag gehad over het jeugdjournaal, over Klokkenhuis en over een filmmiddag van Netflix Alone Staan. En we hebben het gehad over de alternatieven. De alternatieven die zijn mogelijk en kunnen mogelijk gemaakt worden. Wettelijk gezien is het mogelijk. Islamitisch gezien is het mogelijk. En we hebben het gehad ook over Al-Bunyan, de mooie platform waar geen enkele ouder eigenlijk daar afstand van neemt moet nemen. Elke ouder moet dat hebben, Al-Bunyan, Al-Bunyan. Vandaag de dag willen onze kinderen veel zien, veel luisteren, plezier hebben op multimedia. Tayyib, dan is het op een gefilterde wijze. Op een gefilterde wijze afhankelijk van de leeftijd. Zorg ervoor dan dat Allah subhanahu wa ta'ala tevreden met ons wordt. En zeg niet, ja maar zij zullen sowieso niet luisteren. Nee, aan ons is wat dat wij het doorgeven. En Allah smeken om hen te leiden. En als wij zuivere intentie hebben, dan zal Allah subhanahu wa ta'ala ons belonen. Daarvoor moet je het doen. En Allah subhanahu wa ta'ala zal helpen. Barakallahu fikum. Kijk uit naar de volgende aflevering. Want dan gaan we het ook hebben over hele belangrijke zaken. Hele belangrijke misstanden die op scholen aanwezig zijn. En die ook direct veranderd moeten worden op islamitische basisscholen. En die direct veranderd moeten worden. Zodat Allah subhanahu wa ta'ala deze scholen ook zegent. Barakallahu fikum. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asr. إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.